Het is nu 4 dagen later en dit is volledig droog. Nu, gisteren was het al droog, had ik gemerkt, maar uit alle veiligheid heb ik nog een dag gewacht. Dit hier is nog niet droog, maar dit komt omdat er heel veel titaanwit in de menging zit en titaanwit verlengt dus de droogtijd. Dus ik zal beginnen hier met de kern van de artichok. En ik zal hiervoor het Quick Drying Medium van Cobra gebruiken. Ik zal dit uitlengen met water natuurlijk. En ik denk van 2 ml Quick Drying Medium te gebruiken op 5 ml water. Ik zou ook kunnen opteren voor het sneldrogend medium van Artisan. Ik heb dit ooit gekocht, gewoon heel in het begin dat ik opnieuw met deze olieverf werkte. En ik heb daar toen blijkbaar opgeschreven, replaces linseed oil, dus het vervangt het lijnzaadolie. And can be combined with water and thinner. Dus het kan gecombineerd worden ook met water en verdunner. Je ziet, ik heb dit eigenlijk nog niet gebruikt. En waarom niet? Omdat ik vind dat het nogal synthetisch ruikt. En ik heb ook de veiligheidskaart gelezen en het kan oogirritatie en huidirritatie veroorzaken. Nu, we zijn natuurlijk niet van plan om dat in onze ogen of aan onze huid te smeren. Maar het is toch enigszins toxisch. Dit hier, ik heb hiervan de veiligheidskaart niet gevonden. Maar als ik lees wat erin staat, dat is dan oliën en synthetische harsen. En dit ruikt niet synthetisch. Aangezien ik probeer van zo weinig mogelijk met toxische middelen te werken, zal ik opteren voor het Quick Drying Medium van Cobra. Om dit te schilderen zal ik hier een sleper gebruiken. Dus om die fijne haartjes te kunnen weergeven. Ik zet nu eventjes de camera af, want ik wil mij volledig kunnen concentreren op dit geheel hier. En dan kom ik zo terug bij jullie. Tot dan. Ziezo, ik ben daar nu een uurtje aan bezig geweest. Ik kom dichter bij de realiteit. Ik zal dit laten drogen en daarna nog eens zien wat ik nog meer kan doen. En nu ga ik de omhulling van deze kern bekijken en hier en daar nog wat bijschilderen waar ik het nodig vind. Oké. Nu heb ik ook gewerkt dus aan de blaadjes. Ik heb hetzelfde medium gebruikt als de kern. Ik heb de vorm van de blaadjes verbeterd. Ik heb wat licht weer ingebracht. Ik heb de schaduw bewerkt enzovoort. Dus nu is de volledige vrucht, of heeft de volledige vrucht een tweede laag gekregen. Ik laat dit opnieuw drogen en dan ga ik opnieuw gaan werken aan de achtergrond om de boordjes te kunnen opkuisen daar waar de blaadjes in de achtergrond verdwijnen. Dat zal binnen een paar dagen zijn als deze laag opnieuw droog is. Ziezo, dit is het laatste stadium van dit schilderij. Ik heb de achtergrond wat bijgeschilderd, de boordjes wat opgekuist. Ik heb hier ook aan de slagschaduw wat bijgeschilderd. Ik heb dit hier wat lichter gemaakt, terwijl ik hier onder de vrucht wat schaduw heb bijgeschilderd. Ook tegen de rand hier heb ik wat licht aangebracht,
zodat de vrucht loskomt van de ondergrond. En dan heb ik teruggewerkt hier aan de kern. En ik heb hier een heel fijn borsteltje voor gebruikt. Dat is een Rembrandt nummer 2 Pure Red Sable. Dus om echt heel fijn te kunnen werken. En hier ga ik het bij laten, want ik wil absoluut geen exacte replica van mijn foto. Dit was dus het schilderen van een artichok in olieverf. Hopelijk vonden jullie het interessant. En tot nog eens. Dag!